Nou, de laatste maand werd je eigenlijk een hele prodo vernield in het Bonifatiuspark. En dan met name bosjes weer vernield, biem weer vernield. En al van de weken juist ontdekken we dat deze statie eigenlijk helemaal verwoest is. Er hingen er wel de jeugd erom. Ja, dus we spreken ze ook wel eens om en er wordt wel rotzooi achterlaten en dan gaan we mij in gesprek. Van dit is gebeurd, dat is gebeurd, ja wij weten het net, wij doen het net en nee, maar ik zeg het gebeurt wel en jem wil je wel iets jongen. Maar zolang je niks bewijzen kennen, ga je niks. Het is je natuurlijk helemaal beschut. Dus net in je schutsen, dus ja, dan is er wel eens wat baldadigheid en dan wordt het vernield en dat is eigenlijk net zo mat. We gaan in ieder geval ongifte doen bij de politie voor deze vernieling. De politie die is hier ook al heel vol te surveilleren, zien als er jeugd is en die spreekt ze ook wel om. Maar ja, als die voortgaat, dan komt de jeugd weer en als zij komen dan is de jeugd krijgt weer voort. Dus ja, het is heel moeilijk om ze te pakken te krijgen, zeg maar. Nou, allereerst toen wij de jeugd oproepen willen van als je hem komen je maar gewest zetten, dat is natuurlijk helemaal geen probleem. Maar vernielen, dat is het allerlaatste wat wij willen, want dit kost natuurlijk duizenden euro's om dit weer te herstellen. En die centen hebben we ook net. En ouders zeggen van weet wat je hem jeugd is. Spreek je hem eigen band er ook op om van dat dit absoluut net kan.